Een zaterdagochtend, bloedheet. Thijs van der Wal, we zijn op de MNE-boerderij. Wat is hier te doen vandaag? Nou, er is een grote activiteit en een opening van het insectenleslokaal. Eerst even over je eigen functie, want je wordt een nieuwe man in Schiedam. Wat ga je doen? Ja, ik ben groenadviseur namens de gemeente en ik ga stimuleren dat er meer groen komt in de buurt in Schiedam. En hoe ga je dat doen? Door in gesprek te gaan met bewoners en het stimuleren en initiëren van leuke activiteiten. Ja goed, iedereen heeft een tuintje, kan een beetje met groen doen. Maar wat is jouw eigen achtergrond, Thijs? Wat mijn eigen achtergrond is? Ik ben participatiedeskundige. Ik ga altijd in gesprek met bewoners om te kijken wat er nodig is om de buurt leuker, veiliger, groener, schoner te krijgen. Thijs, ik heb begrepen dat je de bewoners gaat stimuleren. Maar ja, als mensen de tuin helemaal vol plempen met tegels, houdt het op. Ja, dat klopt. Maar ik probeer dan in gesprek te gaan met bewoners om te kijken van hoe we in feite de tuin beter kunnen doen. En dat het ook water opgenomen wordt, want water is een groot probleem. En groen kan daar een oplossing in zijn. Luuk Korpel, we zijn in het buitenleslokaal. Mooi woord, wat is dat? Ja, dat is een deel van het NME-centrum aan de Harderweg in Schiedam. En dat is een plek die we hebben ingericht zodat kinderen van Schiedamse scholen kunnen zien hoe bodemdieren een belangrijke rol spelen in het opruimen van oud hout en van plantenresten en dergelijke. Ja. Hoe ga je die kinderen daarvoor interesseren? Wat laat je ze doen? Nou, wat je kunt doen is, ik weet niet of je kan kijken, maar er staat daar bijvoorbeeld ook een bak met een schepje, een loep, een pincet. Want als je hier een schijf van hout omkeert of een boomstam, dan zitten er allemaal dieren in. En die kun je dus eruit halen in een looppotje doen bijvoorbeeld om te vergroten. Dus op die manier kunnen kinderen zelf zien en ervaren hoe die dieren dat allemaal doen. Dan zitten we hier in een mooie driehoek. Hoe belangrijk is dat voor Schiedam? Je bedoelt de driehoek met de Groene Raad? Heel belangrijk denk ik. Want ik denk dat het een van de plekjes in Schiedam, waar je nog heel goed kan zien de natuur in zich een heel werk, zeg maar. Van bodem tot plant tot dier en weer terug, zeg maar. Nou, een hele wereldse vraag. Maak jij je zorgen over de natuur? Het kan bijna niet anders, ja. In wat voor opzicht? Nou, ik denk dat we als mensen een hele grote plek innemen. Een plek die eigenlijk andere levende wezens een beetje in de hoek drukt, zeg maar. Ja. Maar nou zijn wij in Schiedam natuurlijk fors aan het bouwen. Dat gaat toch ten koste van groen? Dat is zeker zo, als je het echt in pure vierkante meters bekijkt. Maar daar kun je wel over nadenken. Je kunt er ook iets aan doen. Je kan op zo'n manier bouwen dat je zorgt dat het groen ook een plek krijgt in zo'n nieuwe wijk die dan gemaakt wordt. En een heel belangrijk ding wat mensen zelf kunnen doen is als ze nadenken over hun huis waar ze een tuin bij hebben, dat ze er dan niet voor kiezen om daar tegels in te leggen, maar bijvoorbeeld een inrichting te kiezen waar dieren ook een plek in hebben en planten. Dus dat is in ieder geval iets wat mensen zelf kunnen doen.